gewoon, wat is er gesê? Nee, o, donor weer. Bag it. Bag it. What about big beats? Oppassen hierdie dans. Dis is iemand down in die dans vir hom met die kaart. Jo. Ja, Ja, nee. That's instantly uninstalled. Hey, dis daarom nie fucking 'n ander Johnny. Oeh, ik heb mijn gamma helemaal gevreesd. Maar... Weggenomen man uit. Dat is moerlijk bij die deur. Waar? Die meer. Waar? Waar? Ja, nou, meer. Hij gaat mij ook finish. Hij gaat achter die busdraai inkom voor die metro race. Nice. Dan staat Chommy nog iewers. We zijn net nou in de roep al voor als hij aangekomen het. Sy daar, sy ek het geweet. Met dan. Nice Dave. Fucking hell. Waar was die poes? Ek het cover hier, ek het by jou moer se klap. Ja, maar as al mense gewoon op. Ja, dat is waar. Nice. Moer nou in die gebouw ook. Gaan nader push. Chris, schiet die kak uit de lijken. Achterhuis. Oh. Ook achter je huis. Weet je wat ons die afgeweeg met door swem? Terwijl ons op kan. Nog een genoeg. Kijk, kom maar. Met Dave. Wat is dat? Ja? Ik wil loofo. Nice. Fucking gilly, nee. Lee in die gras. Net die. Jezus, jullie follow. Ja nou Moet hem op pluk. Easy win Dave. En mijn bluizen gekampeerd. Dat is al lang al dood. Boy, Ek ook. ja. Man. Wat is dat getref, pan? Waar is die van? Mensen daarbij? Waar is dat? Morla. Daar. Dat is door. Weet je dat allemaal? Ja. Yes. Onder ons. Dat vraagt in jouw boy. I'll take you to the mountain. Hierdie man het ons screens toegeplak hier achter. Nou, Dave, ons gaan nie 'n movie check hier. Ja. Nou, ek dink ons gaan daar bo vryk en nou, want ek dink ons glad nie eers daar bo uitkom. Maar ja nee. Iemand is ook als hier water is. Oef, metro. Yes, boys. Wat? Hier zijn 3 1 stuk water en push er al 2. Ik weet niet wat is water is.
Anything, man. I Yeah. absolutely pin all the blame on Metro. Is Eskom vanaand. Hierdie was nou 'n spesiale tipe fucking stupid. Oh. Daar. Is dood. Lol. Julle Dave hardloop sommer saam met daai kar. Ja. Ah, gaan we afspreken. Hey, nah, bro. Wat kom jy op push en jy fucking grenade. Ek dink is die laaste ou van daai groep. Kom je achter de klippen. Net hem Ja, verder. Amber. Back. Heel Julle goed. Fuck it, Nice. that's it. Nice. Nice, boys. Kees. Okay, daar's hulle almal fucked. Maar rekkelen. Dat is weer fucked up. Ek jy genoeg? Nice. By my kom stop. Ah, net awesome. Kan niet lekker Boos, pingen. I can move to stuff and not be pushed, man. Ah, my push hier by my. In die ditch. Nice, dit. Daar? Wat fuck, je komt daar. Oh ja. What the fuck? Oh, no. Zo. Kom Dave, kom Dave. Right, boys. Nee. Het is allemaal dood, hè? Ja. Ah, ik ben net Ricky. Moet ik broeken aanslaan, man. Ka. Kloot op. En nog een knap jongens, goed aan dat. Dans from. Dans, Ja. was dans. We gaan een betere pack hebben. Wat weer achter die club, Kijk, doe dat al, doe dat. Wat voor Achter ons. Jy lieg, kyk. Waar is hij? Agter die klip. Bij die over. Waar is waar die gedans het? Hy is een keer Kom met getag de met die gun. Nice. Nice. Wat in middle area. Oké. Het lekker oompa loompa. Ja. Dat is iemand dit. The fuck? No, right now, sir. Wat Wat de fuck doen hij? Springen.
Lol, Gedrick.